Normcore doet zijn intrede in modeland en vloeit voort uit de hipstertrend. Hipsters kiezen niet langer voor opvallende dingen om zich te onderscheiden, maar dragen normale kleren die vooral comfort bieden. Denk hierbij spontaan aan een polo, een jeans, sportschoenen en dergelijke meer. Maar nog niet iedereen kent deze nieuwe stijl. Hallo, weten jullie wat normcore is? Nee. Ik heb er nog nooit van gehoord, nee. Nee, nu net wel, maar daarvoor nog niet. Ik heb begrepen als je draagt hipsterkleren, maar wel die gemakkelijk zitten. Ah. Zoiets, hè? Daar komt het op neer. Ah, ja. Dus dat je niet iets draagt omdat het er goed uitziet, dat je iets draagt omdat het goed zit. Dus ik vind dat wel positief. Oh, ja, dan. Ja, dan ben ik ook wel een normcore. Bizar, die normcore. Steve Jobs en Barack Obama zijn slechts twee van de vele voorbeelden. Maar waar halen normcorers hun inspiratie vandaan? En waar halen jullie die inspiratie vandaan voor jullie kledingstijl? Gewoon dat ik zelf comfortabel en mooi vind eigenlijk. En je hebt vandaag nieuwe schoenen gekocht. Zijn die geïnspireerd op een bepaalde modetrend? Nee, niet echt. Gewoon omdat ze goed zitten. Allee, vooral omdat ze goed zitten. De schoenen moeten goed zitten voor mij. En voor de rest, ja. Ze zien er ook goed uit, vind ik. Dus. Ja, iedereen draagt ze tegenwoordig. En ja, het is overal in de winkels zijn ze te zien. Dus. Ik denk door andere mensen te zien of zo. En dingen die ik mooi vind. Ja, onder vrienden gewoon. Ik weet zelf ook wel, ik kan zelf dingen ook mooi vinden, maar meestal is het wel de vriendin die het uitkiest. Vanzelf, ja. Ik heb geen voorbeelden of zo. De opkomst van normcore betekent zeker niet dat de hipsters dood en begraven zijn. Maar wie vindt zichzelf een hipster? En willen jongeren eigenlijk een hipster zijn? En zou je jezelf als hipster bestempelen? Nee, niet bepaald, nee. En waarom niet? Omdat ik niet echt zo bezig ben met kledij of hoe dat ik eruit zie. Ja, ik zal soms denken dat ik niet echt hipster ben, maar eigenlijk ben ik het wel. Hipster? Nee. Nee. En waarom niet? Ja, ik kan ook een keer gewoon klassieker een outfit aandoen. Ik heb niet echt een hipsterstijl. Het varieert van dag tot dag waar ik zin in heb. Ik vind dat hij een negatieve naam heeft, maar ik vind dat hij op zich niks negatief is. Ik vind dat op zich een mooie stijl. En zou je jezelf als hipster noemen? Nee, echt niet. Nee, nee. En ik vind dat nog wel een hard woord of zo, maar ik voel mij niet zo. Allee, ik weet niet. En waarom vind je dat negatief? Ik weet niet, dat zo een stempel op je wordt gezet of zo. Ja, meestal wordt het toch wel als iets negatiefs ervaren. Hipsters, niet? Ik vind gewoon al die termen, dat moet gewoon stoppen en iedereen moet dragen wat hij wil. En als je dan direct een hipster wordt genoemd, omdat je iets aan hebt dat hipsters ook dragen, dat is dan ook zo stom eigenlijk.